Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems. Ja, truc op de Friedhof in Klummen. De apotheose van deze Einzelgängeroptocht ter zevende. Volgend jaar lekker naar Wilder. Dan hopen we weer op zo prachtig weer, want het is gans goed gekomen met de zon. Heem kent ze dus stemmen op de publieksprijs. Kijk op de website l1.nl voor de John Siebers Publieks Award. Maar de top 3 die gaan we proberen hij in het Klummense op het podium te krijgen. En ik denk dat Tom en Robert weten wie we naar vuren kunnen krijgen als nummer 3. Heren, moet er even inleiden natuurlijk. Ja, dat wordt natuurlijk heel spannend. En we moeten natuurlijk eventjes goed kijken met de complete jury. Want ook vanuit allerlei kanten krijgen we natuurlijk advies en aandacht natuurlijk. En daarom willen we natuurlijk gewoon naar een derde prijs. En de derde prijs die gaan we uitreiken aan het nummer. En het nummer is 55, Hans Hirsch uit Kerkrooij. De Hans uit Kerkrooij. Dat was derde. Dans Marietje Imke, doe wel zijn prijs een keer uitreiken, hè? Ja. Oké, 11 jaar? Ja. Dan mag zij de award van de nummer 3 al vastpakken. Want als het goed is, komt hij eraan. Dat is onze surfer, de Hans uit Kerkrooij. Daar is ze, Hans. Applaus. Dan mag zij naar de derde plaats surfen. Op de golf. Hans Hirsch. Perfect. En dan kiest hij een verdiende bokaal, natuurlijk van het Imke. Stel ik boven Hans, de huisje heen, jong. Ja, zeker. Applaus voor de Hans Hirsch, nummer 3. Ja, zeker. Op naar de Nietse golf. Robert, Tom, wie is nummer 2? Ja, we zien hier natuurlijk voor ons plezier. En we moeten natuurlijk alle deelnemers een compliment geven. Eigenlijk wordt iedereen eerste, tweede en derde. Maar we doen puur voor de joeks en om zo'n dag een prachtig in te geven. En om Imke natuurlijk als Dans Marietje ook een taak te geven. Doen we een prijs uitreiken. En gaan we door hem naar de tweede plaats. En dit zal in herhaling vallen. Plaats 2 gaat opnieuw naar Ospol, naar nummer 7, naar Erik de Wit. Erik, Als voetbalkieker. Hij komt over het hek. Laat er Erik even langs. Ja, zeker. Wie zo'n strieker kunt in het veld op, over het hek in. Erik, stel ik boven, de plaats komt dicht touw. Je kiest de bokaal van Imke. Ja, dankjewel. Proficiat. Fantastisch. Ja, alweer tweede. Ja, applaus voor Erik uit Ospel. Ja, zeker. Heel goed. En dan jongens, in het piepelwegentje. Nog in het te vergeven, door nummer 1 om precies te zien. Waar is het dit jaar 2022 op de Friedhof in Klummen? Spannend. Het was weer heel moeilijk. Je kunt toen natuurlijk nog stemmen voor de John Siebers Publieksprijs. Dat weet je allemaal. Dat kan nog een paar minuten ook na de uitzending. Zet nog 3 beste nummers er gewoon op. En dan gaan we de publieksprijs bijvoorbeeld morgen uitreiken. En dan gaan we dat allemaal bekendmaken, bijvoorbeeld op L11 Alaaf. Maar wij hebben als jury gekeken natuurlijk ook naar de impact, het spel met het publiek, de actualiteit. Hoe kunnen we onszelf als maatschappij in truc vinden? En daarom hebben we gedacht om de eerste prijs en natuurlijk de bolletjestrui van de Molmuis uit Klummen uit te reiken aan een man die redelijk vooraan in de optocht zoet. Hij is van de plek waar we vorig heer moeten. Nummer 5, AliExpress. Maurice Gossens. Maurice. Ja. Daar is ze dan. Onherkenbaar. Onherkenbaar. Ken ik niet terug. Heel de tijd. Ik hoop dat het erop kan. Langs Erik even omhoog. Ja, daar staat de kiest de bokaal. En ik zie, dit is op moord gemaakt voor dich, Maurice. Het wielrentruitje, de bergprijs van Klummen. Door hand van ze alle 3 staan. Ik wil even de Molmuis naar vuren hopen. Die mogen de vlag afpakken. Want die gaat terug natuurlijk naar het volgende dorp. Naar de gemeente Gulpen-Wittem. Gewoon voor volgend jaar. Pak de vlag maar af, jongens. Dan kan die officieel overgedragen worden. Ik weet niet of de delegatie van de gemeente door is. Daar komen ze. Ja, kijk eens aan. In volle naad. Is dit het officiële moment? Vergond de route, vergond volgend jaar naar Wilder. Feliciteren u ermee, voorkomen geer naar u. Dat werd een fantastisch feest. Er is al een vlag verdig voor Wilder. De officiële vlag geeft met u kan doet. Onder het genot van het Bronschoen Eikenhout door de harmonie wordt dit de Einzelgängeroptocht 2022. Dank alle deelnemers, dank alle publiek heel langs de straat en hem op de bank. Volgend jaar naar Wilder nog een schöne hoofdvaste zondag. De vlag kan u over. Officieel.
kapelmeester. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door New Energy Systems.